vandaag hadden we een ludieke gedragsactie samen met kinderen van groep 7. Want hier in de buurt wordt heel erg veel gespeeld natuurlijk. En we willen dat onze kinderen veilig zijn. En nou, er komen hier ook auto's door de wijk rijden. Dus vandaar dat we een mooie actie hadden om dat tegen de bestuurders van de auto te zeggen. Van nou, rij vooral rustig. Wij maken dagelijks mee dat er gewoon erg hard wordt gereden. En we zien bijna ongelukken te vaak. Wij zijn een jaar of 3-4 geleden in overleg gegaan met de gemeente. Om te kijken of we wat aan die snelheid op de Riddersborg zouden kunnen gaan doen. We hebben handtekeningen opgehaald bij alle medebewoners. En eigenlijk was daar iedereen mee eens dat er wat moest gaan gebeuren. De gemeente heeft de basisschool er ook bij betrokken. En uiteindelijk heeft dat geleid tot de maatregelen die tot nu toe genomen zijn. Het hekwerk van gebouwen ter bescherming, dat de kinderen zo de weg opsteken. Er is inmiddels ook een tijdelijke drempel neergezet. Het effect daarvan wordt in oktober gemeten. En dan gaan we verder met de gemeente overleggen of er een vaste drempel komt. Sinds dat de actie hier begonnen is door de bewonerscommissie, worden we er zo af en toe bij geroepen om uit onze kennis te kijken van wat mogelijk is. Dat blijft een overleg met Kees van Dalen en met de beleidsmedewerker Verkeersveiligheid. Dat gaat tot nu toe in een goede sfeer, alleen het duurt allemaal zo lang.